Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Ik ga samen met Jack Hoogland van topaandelen.com praten over de energietransitie. En nou is voor heel veel mensen de energietransitie, oh, het klimaat en oh, daar gaat het allemaal weer over van alles en nog wat en dan moet het weer geld kosten. Maar het is, naar mijn idee, meer dan dat. Wij zijn nu bezig in onze samenleving met het overgaan naar elektriciteit. En dan denk je, dat hebben we al heel lang. Ja, maar nog niet op een mate zoals we dat nu doen. We gaan autorijden op elektriciteit. We hebben AI, wat een enorme hoeveelheid aan elektriciteit vraagt. En dat betekent dus dat er heel veel gaat veranderen. En een van die problemen die we hebben is dat ons netwerk, elektriciteitsnetwerk, is niet gebouwd op zulke hoeveelheden elektriciteit, maar ook niet gebouwd op het feit dat je die elektriciteit deels ook opwekt decentraal, met zonnepanelen, met windmolens en dergelijke. Dus we hebben echt wel een probleem. En dat probleem moet opgelost worden, want anders dan komt het shocking vast te zitten. Dus meer dan alleen maar, oh, het gaat over het klimaat. Dat is er een deeltje van, maar er is meer aan de hand. Jack, ik denk een leuk onderwerp vandaag. Absoluut, Tom. Een heel leuk onderwerp en ook een onderwerp dat na aan mijn hart ligt. Want ik volg dat al een paar jaartjes, dat hele onderwerp. Ja, nou, een van de problemen in Nederland is natuurlijk de duurzame energie en ons netwerk, wat het niet aan kan. Maar wat we eigenlijk een beetje uit beeld hebben gekregen, is de achterlopende wetgeving in Nederland. Ik weet niet hoe het bij jou in Zwitserland is, maar hier in Nederland is eigenlijk gezegd, we gaan de wet die er was, de salderingsregeling, die gaan we opheffen. En we hebben nog geen visie naar de toekomst. Nou, dat is natuurlijk funest, want dan zeggen de netwerkbeheerders van, ho, geen visie, dan doen wij even niks, want we weten niet wat heen gaat. Consumenten zitten nu met zonnepanelen waar je geen geld meer voor krijgt, want de energie die je opwekt, daar krijg je een boete over. En je krijgt eigenlijk geen vergoeding of een hele lage vergoeding voor energie die je opwekt en niet zelf gebruikt. Dus ja, dat is natuurlijk een enorme puinhoop op wetgevinggebied. Dat werkt dan ook niet mee richting een oplossing. En ik vrees dus dat het in Nederland in ieder geval een gebrek aan visie richting de toekomst is. Ja, kijk, als je kijkt naar die energietransitie, ik moet altijd denken aan, of aan de problemen die je nu hebt. Ik moet altijd denken aan een heel simpel voorbeeld. Je hebt een steenkoolcentrale, die wil je sluiten. En vervolgens ga je alleen nadenken over wat het nadeel van die steenkoolcentrale. Het nadeel is dat die steenkoolcentrale vervuilend is. Maar die staat daar omdat die ook een enorm voordeel heeft. En het voordeel is dat die 24 uur per dag energie levert. Of elektriciteit produceert. Dus wat hebben ze in Nederland gedaan en in heel veel andere landen? Het voordeel van die steenkoolcentrale hebben ze gewoon genegeerd. En ze zijn gewoon begonnen met zonnepanelen en windmolens neer te planten. Ja, dan vraag je om problemen. En dat hebben ze in Spanje ook gedaan. En ja, zie daar wat er in Spanje gebeurd is vorige week. Ja, want toen vielen daar de netwerken uit, Spanje en Portugal, volledig weg. Dat is eigenlijk heel zeldzaam, een heel land, twee landen zelfs, volledig wegvallen. Heeft gigantisch veel geld gekost, honderden miljoenen aan schade in ieder geval al. Maar ja, dat probleem kan dus overal gaan gebeuren. Er is nog steeds niet officieel duidelijk wat er nou is gebeurd, maar grote kans is natuurlijk dat het toch de hoeveelheid aan Ja, duurzame energie was die zoveel aanwezig was dat die netwerken gewoon ja, ja, daar plat gingen. dat zegt al genoeg, Tom, dat ze na een week nog steeds, de Spaanse regering na een week nog steeds niet heeft aangegeven wat officieel de oorzaak is. Ja, ja, kijk, het kan natuurlijk ook een aanval vanuit Rusland zijn geweest. Hè, en, dat soort zaken, dat er een hacking is geweest, dat kan. Maar hoe dan ook, wat het ook was, het is voldoende embarrassing voor ze. Dat ze zeggen van, we moeten maar eventjes iets wat langer over doen. Dat mensen het een beetje vergeten zijn voordat wij gaan bekendmaken wat het nou echt was. Maar ik kan me indenken dat die duurzame energie het probleem was. En dat is jammer, want duurzame energie is natuurlijk fantastisch dat je het opwekt. Alleen het is zo jammer dat je dat niet goed doet. Want je hebt een baseload nodig. En de steenkolencentrales, wat je al zei, die zijn gestopt.
Die moesten stoppen, want we moesten aan de luchtvervuiling denken. Nou, oké, daar moet je aan denken. Maar dan moet je wel een vervanging hebben. Gascentrales zijn gestopt, want wij hebben geen gas meer, want Rusland levert niet meer. Ja, dan blijft er maar weinig over volgens mij. Ja, dan blijft kernenergie over, Tom. Ja, En nou, ik heb een mooi voorbeeld. Het is een uitgebreid artikel op Bloomberg dat ik al, denk al ruim 3 jaar geleden heb gelezen. En dat zijn van die dingen die je dan altijd onthoudt. Ehm, dat is, dat is Zuid-Korea. In Zuid-Korea hebben ze nu ongeveer 20%, 25% van hun energie, van hun elektriciteit wekken ze op met kernenergie. Al de afgelopen tientallen jaren. En na Fukushima besloten ze dat ze daarvan af wilden. En besloten ze dat ze met wind en zon hun elektriciteitsvoorziening wilden bouwen. Maar ze waren redelijk slim, want ten zuiden van Zuid-Korea ligt een eiland, Jeju geheten, dus Jeju. Dat is een toeristisch eiland. Daar gaan alle Zuid-Koreanen op vakantie. En dat heeft een veel beter klimaat, dus meer zonuren. Het is een eiland, dus er is meer wind. Dus ze dachten, dat is ideaal. In 2010 zijn ze begonnen om daar de energietransitie door te voeren. Vooral zon en wind. In 2021 kwamen ze tot de conclusie dat ze er geen bal mee waren opgeschoten. En als gevolg daarvan heeft Zuid-Korea besloten dat ze... Eerst besloten ze dat ze die kerncentrales dan toch maar liever niet gingen sluiten. En daarna besloten ze, een tijdje later weer besloten ze, dat ze meer, dus het aandeel kernenergie, ze bleven wel in wind en zon, maar het aandeel kernenergie werd groter dan dat ze op dat moment hadden. En weer even later maakten ze bekend dat het nog groter werd. Dus je ziet daar eigenlijk de verschuiving die je wereldwijd zo'n beetje ziet. Het gaat van geen kernenergie dan naar ook kernenergie, naar toch iets meer kernenergie. En uiteindelijk komen ze allemaal uit op veel kernenergie. En dat is dan vooral ook omdat je tot 2022 was energiezekerheid, energieonafhankelijkheid, dat waren woorden die kwamen helemaal niet in het woordenboek van een gemiddelde politicus voor. Dus ze gingen er gewoon vanuit dat dat allemaal goed zou zijn, maar onafhankelijk zijn van het buitenland, kwam natuurlijk door Rusland. Dus dat je... sorry, je moet dit er even uitknippen, Tom. ja, nee, maar wat je zegt, die onafhankelijkheid, die was nooit een probleem. Of die afhankelijkheid moet ik zeggen. Helaas is het zo dat die aanval van Rusland alles kapot heeft gemaakt. Want men Ja. vertrouwt elkaar niet meer. We kunnen er niet meer van op aan dat Rusland energie levert. Want ze hebben het daadwerkelijk gebruikt als chantagemiddel. Ja, dat maakt heel veel uit. Het vertrouwen is weg. Nou, dan zie je naar de Verenigde Staten ook daar zo'n leider die je niet kan vertrouwen, want die heeft niks met vriendschap of met verdragen. Dus ja, het vertrouwen in de wereld is weg. Iedereen moet wat meer voor zichzelf gaan zorgen. En ja, dan is kernenergie een redelijk veilige manier. Er zijn natuurlijk uiteraard nadelen aan, maar als je de kernenergie, je baseload al hebt, dan ben je al heel eind verder. Naar de toekomst toe zie ik wel veranderingen. Het is niet zo dat het dan nu in beton gebeiteld gaat worden wat de oplossing is, want er gaan dingen veranderen. We gaan uiteindelijk naar energieopslag toe voor ook die duurzame energie die we in de zomer te veel hebben en in de winter te weinig. Wij gaan toe naar oplossingen om dat op te slaan. Of dat nou in zout is of in waterstof, maar daar komen best op termijn oplossingen voor. Maar die termijn, ja, 2040, 2050, wie zal het zeggen? Er moet nog heel veel technologie ontwikkeld gaan worden om dat mogelijk te gaan maken. En je moet je realiseren, iedere omschakeling, iedere opslag en er weer uittrekken, verlies je de energie ook weer deels mee. Dus je moet wel heel veel energie erin stoppen om er uiteindelijk wat uit te krijgen. Dat hoeft Ja, geen nadeel te zijn, want in de zomer hebben we nu al te veel energie. Dus ja, dan kan je dat te veel misschien gewoon gebruiken. maar, Nu gooi je het weg, dus dat is ook ja, duur. maar Hè, Tom, dus in daar mijn kunnen we wat ogen, mee.
Ja, maar in Sorry? mijn ogen, Tom, weet je wat het probleem is met de zon, met zonne- en windenergie? Je installeert dat, dus iedereen zegt, oh, maar dat is goedkoop. En vervolgens moet je andere oplossingen bedenken voor de momenten dat er geen elektriciteit wordt geproduceerd, omdat er geen wind en geen zon is. En dan moet je weer een andere oplossing bedenken voor de periodes dat het te veel elektriciteit produceert. Als je dat allemaal bij elkaar optelt, en dan heb je nog eens een keer het effect op het elektriciteitsnetwerk, omdat dat constant moet aanpassen aan de hoeveelheid stroom als zon weer wegvalt, of als wind wegvalt, of juist enorm veel produceert, zoals in Spanje vorige week. Dat zijn allemaal dingen die maken elektriciteit duur. En als ik, Ja, nee, daar heb je helemaal gelijk in. Ja, dan ga ik, maar realiseer je dat ook toen we nog alleen kolencentrales hadden, had je ook een 100%, op het gemiddelde had je een 100% extra nodig om de piekvraag op te kunnen vangen. Dus we hebben altijd te veel capaciteit op het netwerk klaargestaan ja, vanwege de pieken en dalen. Want we gaan allemaal om rond 6 uur gaan we koken. En als er een voetbalwedstrijd is, gaan we allemaal hetzelfde moment naar de wc in de pauze. Maar dan moeten ook allemaal de lampen weer in de rest van het huis aan. ja, En dat zijn piekmomenten ja. die er altijd waren. Dus het is niet helemaal zo dat het een extra kost is. Maar je hebt gelijk, er zijn wat extra middelen voor nodig. Maar duurzame energie op zich is niet direct een probleem. Alleen we hebben nog niet alle oplossingen voor wat er wel uit problemen komt. En daar moeten we aan werken. Inderdaad. Uh, en ik heb toevallig heb ik net een filmpje bekeken die de Amerikaanse minister van Energie op YouTube heeft geplaatst. Niet op YouTube, die op social media heeft geplaatst. Die heeft een hoorzitting gehad bij het congres. En die heeft de strategie uit de doeken gedaan. En uh, de hele energiestrategie van de VS is gericht op baseload. Is gericht op energie het moet betaalbaar zijn en het moet abundant, hoe zeg je het in het Nederlands ook weer? Het moet voldoende beschikbaar zijn, het moet betaalbaar zijn en het moet niet instabiel zijn. Dat zijn hun kernprincipes. Dus zij zetten voorlopig gewoon in op olie en gas. En daarnaast gaan ze volle bak voor kernenergie. En die andere oplossing die jij, dus geothermisch, dat soort dingen, daar investeren ze ook in. Maar ze doen het alleen als het leidt tot een stabiele energievoorziening die betaalbaar is voor de consument. En daar kom je um, op een gezegde, energy is life. Dat geldt in een huishouden, dat geldt ook voor een land, dat geldt ook voor een economie. Als je er niet in slaagt om je energiekosten betaalbaar en voorspelbaar te houden, dan heb je gewoon als economie een probleem. En dat is een probleem dat de Europese economie op dit moment heeft. Ja, dat is duidelijk. En dat is omdat we ons te afhankelijk hebben gemaakt van die goedkope energie uit Rusland. Die viel weg. Ook. En nu hebben we dus inderdaad een probleem. Een van de dingen die in Amerika pertinent niet in beeld is in dat verhaal, is gewoon proberen minder te gebruiken. En als je ziet hoeveel energie gebruikt wordt in de Verenigde Staten per gezin, dan is dat 2, 3 keer zoveel als hier. Dus het kan daar minder, maar daar wordt totaal, maar dan ook totaal niet op ingezet. En dat vind ik dan ook wel jammer, want het moet minder, want Amerika gebruikt 4 keer zoveel aan spullen dan dat je wereldwijd zou moeten gebruiken. Dus ja, de wereld is maar zo groot als die is. Als hun 4 keer zoveel gebruiken, dan moet ergens anders, in Afrika bijvoorbeeld, veel minder gebruikt worden, want anders houdt het op een gegeven moment natuurlijk helemaal op. Dus in die zin vind ik het wel jammer. Ik kan me indenken, Amerika kijkt daar niet naar. Dat hebben ze nog nooit gedaan om te zeggen van we gaan minderen. Het moet altijd meer, meer, meer. We moeten het grootste en het zwaarste hebben, alles. Hè. Maar ja, dat vind ik jammer. Dat vind ik wel dat Europa daar iets meer op inzet. Al doet het mij nog steeds pijn als ik
in de stad loop en het is koud buiten en dat je dan een terras ziet waar mensen buiten zitten, maar dan wel van die terrasverwarmers erop. Dan denk ik van, joh, doe een jas aan of ga binnen zitten. Daar kan ik nog steeds niet tegen. Ik ga gewoon Ah, pet in het niet zitten als er een nee. terrasverwarmer is. Daar wil ik niet. Maar ik vind dat jammer, want we hebben een energieprobleem. Dat is er serieus. En we doen net alsof het er niet is, want er zijn maar weinig mensen die er echt mee bezig zijn. Maar minderen is niet iets wat echt bij veel mensen en bij de overheid in beeld is. En dat vind ik jammer. Ehm, ja, want de overheid had al heel lang geleden kunnen inzetten, bijvoorbeeld op het isoleren van woningen. Bijvoorbeeld, ja, En daar dat is hebben nu een ze, van de ja, dingen dat zijn, voor mensen die zeggen ik wil naar duurzame energie. En dan zeg ik op dit moment, hè, als je nog geen zonnepanelen hebt, je bent vreselijk laat, maar koop ze dan nu ook niet. Want die wetgeving is er niet. Ga dan nu maar investeren in isoleren. En hou dat geld wat je hebt om zonnepanelen of een batterij te kopen, hou dat lekker bij je. En ga investeren in neo-finance leningen of zo, zekere beleggingen, laat ik het zo maar even noemen. En haal daar het rendement uit, want daar haal je echt rendement uit. Terwijl zonnepanelen, huisbatterij, daar is maar de vraag of je dat rendement wat gaat krijgen. Want als het misloopt, dan duurt de terugverdientijd voor zonnepanelen minstens 20 jaar. Als het echt misgaat, nou, dan is het een slechte investering en dan moet je dat dus niet meer doen. nee. Nou, kijk, er is natuurlijk, er is één ding is, om dit waar we het nu over hebben gehad, daar we hebben daar een mening over. Jij hebt een mening, ik heb een mening. Maar als belegger kijken we er neutraal naar. En als belegger kijken we naar wat we zien. Dus als de hele wereld, mijn mening, ik heb niks met zon en wind. Dat is mijn is dat de manier waarop dat nu gaat, concurreert Europa zich uit de markt. Duitsland heeft 700 miljard geïnvesteerd in zon en wind. En een CO2-uitstoot is er geen bal mee opgeschoten. Dus dat is mijn persoonlijke mening. Maar als belegger maakt dat niet uit. Als iedereen, als alle landen zonnepanelen en windmolens gaan neerzetten, je ziet dat nu veranderen, maar als iedereen dat doet, als belegger dan hou ik daar gewoon rekening mee. Ja, Uh, dus als landen steeds meer in kernenergie gaan investeren, ik denk dat dat een goed idee is. Maar ook al zou ik dat geen goed idee vinden, het is gewoon een trend die aan de gang is. En dus ga je kijken naar wat, hoe hard stijgt de vraag in de komende jaren en stijgt de productie mee. Nou, daar zit een unieke situatie, want een mijn ontwikkelen, een mijn bouwen, die duurt minstens 10 jaar, normaal gezien zelfs 15 jaar. En sinds Fukushima hebben producenten hebben 10 jaar lang, minstens 10 jaar lang, hebben ze nauwelijks geïnvesteerd in het boren naar uranium, in exploratie van uranium, laat staan in nieuwe mijnen. ja, En juist nu dat dus de afgelopen 10, 12 jaar totaal niet is gebeurd, gaat de hele wereld richting kernenergie. China kondigde vorige week aan 10 nieuwe reactoren te gaan bouwen, terwijl ze er al 30 in aanbouw hebben. India heeft op dit moment 9 gigawatt aan kernenergiecapaciteit. Dat zijn gewoon, dat zijn 9 reactoren van 1000 megawatt per stuk. 2 keer zo groot als Borstelen. Dus de standaard reactor is 1000 megawatt, is 2 keer zo groot als Borstelen. Dus dat zijn er 9, maar die hebben aangekondigd dat ze dat gaan meer dan vertienvoudigen naar 100 megawatt of gigawatt. Dus dan gaan ze dus van 9 standaard 1000 megawatt reactoren naar 100. Dat zijn gigantische aantallen. ja. Nee, mee eens. En En daar zit als we als kijken, belegger. ja, wat Maar, je net zei, hè, belegger en privé. Als ik kijk naar privé, ben ik weg van duurzame energie. Ik zou graag willen dat er oplossingen komen. Als je mij vraagt hoeveel aandelen heb ik in de duurzame sector, dan is het nul. Nul aandelen in de duurzame sector.
Hoeveel aandelen heb ik in uraniumaandelen en dergelijke? Een hele zwik. Want daar zit ik in. Ik heb goudaandelen en ik heb uraniumaandelen op dit moment. Dat is de Ja. kern van mijn portefeuille. Ja, ik kan een heleboel vinden van duurzame energie, maar mijn geld zit in uraniumaandelen. Dus daar ben ik het helemaal met je eens. Ja, dus dat, en ik denk dat dat misschien voor kijkers belangrijk is. Eh, want iemand die deze video bekijkt, die heeft zijn eigen mening en die is het misschien met mij eens, misschien is het met jou eens, of misschien zit hij ertussenin, of misschien heeft hij een hele andere mening. Maar als belegger moet je gewoon kijken, wat is er aan het gebeuren? Ik herinner me nog, 5 jaar geleden ongeveer, dat ik regelmatig een e-mail moest beantwoorden eh, van iemand die aangaf dat hij helemaal tegen kernenergie was en dat hij, waar heb ik het over en dat ik het daar überhaupt over durfde te hebben. Eh, en dan moest ik dan uitleggen, luister, het gaat niet om mijn mening, het gaat niet om jouw mening, het gaat om wat je ziet dat er gebeurt. En als belegger moet je daarop inspelen. En inderdaad, voor mij geldt ook dat windmolens en zonnepanelen, dat soort dingen, uh, ik zie daar geen brood in. En ik zie ook eigenlijk, ik moet eerlijk ook zeggen dat ik niet veel brood zie in bijvoorbeeld elektrische auto's. Daar heb ik ook een simpele constatering. Als je 15 jaar, er stond gisteren in de krant een artikel dat de wegenbelasting 200 duurder wordt, 200 euro per jaar duurder wordt. Dat het opladen van de auto schijnt duur te zijn. Je hebt nog steeds die problemen met range anxiety, dus dat je bang moet zijn van haal ik het wel of haal ik het niet. Ehm, die, die elektrische auto's, daar zit een pak subsidie op. Vooral de Chinezen, die subsidiëren die auto al bij de productie. Die sturen ze dan naar Europa of naar andere landen. En daar wordt dan vaak ook een subsidie op gegeven. Maar zodra die subsidie wegvalt, zie je dat de consument minder geïnteresseerd is. En dan kom ik op een heel simpel principe. Als een product 15 jaar bestaat, eender welk product, maakt niet uit wat, en het kan dan nog steeds niet overleven zonder subsidies, dan is het blijkbaar geen goed product. En dan moet je blijkbaar een andere oplossing verzinnen. Heel simpel. Nou, nee, ja, ik heb ook geen elektrische auto nog steeds. Ik rijd nog die oude Dacia's van zoveel jaar geleden. Hè? Want ze maar meer Ja, dan 15 jaar oud zijn. En ik vind het heerlijke auto's. Heel lekker, ja, lekker basic. En ja, zoveel auto rijd ik dan ook weer niet. Hè? Maar goed, ik heb nog steeds geen elektrische auto. Ondanks dat ik wel 43 zonnepanelen heb. Maar goed, die heb ik ook al meer dan 13 jaar liggen, de oudste ja, panelen. Dus in die zin was ik er ook wel redelijk vroeg bij, denk ik. Hey, maar wij zijn alle twee beleggers in uraniumaandelen, bewust. absoluut. Maar we moeten ook constateren dat we daar de laatste maanden nog niet echt rijk van geworden zijn. Want we hebben dan de afgelopen maand wel een kleine stijging gezien. Die maand daarvoor was het dramatisch slecht. Dus het is nog niet zo dat die weg zijn. Hè? Dat die al vertrokken zijn met de trein en gigantisch omhoog zijn. Pertinent niet. Goudaandelen wel. Daar kan je van zeggen, nou, die beginnen al behoorlijk op stoom te raken. Uraniumaandelen niet. Nou is alleen het enige probleem. Als je als belegger wil beleggen in aandelen die al in een trend zitten, dan ben je misschien nog te vroeg voor uraniumaandelen. Zeg je, ik wil juist op tijd zijn, ja, dan ben je er wel, maar jij en ik weten niet wanneer die uraniumaandelen echt omhoog gaan. Dat is het probleem als je zegt van, ja, we gaan voor de trend uitlopen. Want ja, als ik kijk naar een aandeel UUUU, ja, 4,50 of zo, wat doet het? Zoiets, ik weet het niet helemaal. Ja, die heeft al boven de 10 gestaan. Dat is even zuur. Dus in die zin, Ja, je bent nog op tijd als je nu dit ja, zou doen. absoluut. Kijk, als je het kijkt vanaf 2020, toen is ongeveer de boelmarkt in uranium begonnen. Dan, dus als je echt lange termijn kijkt, dan hebben uraniumaandelen het gewoon goed gedaan. Alleen als je kijkt naar de afgelopen 2 jaar, uh, hebben ze het gewoon niet zo goed gedaan. En afgelopen jaar zijn ze gewoon blijven dalen, terwijl het nieuws, de nieuwsberichten, de redenen om in uranium te beleggen, alleen maar sterker werden. Ja, Um, en
En sinds 8 april zijn uraniumaandelen weer in koers gaan stijgen. En eigenlijk, als je de gemiddelde stijging bekijkt, die is best wel fors trouwens, Tom. Want dat gaat nu richting de 30%, sinds in een maand tijd. Maar als je dus de afgelopen 2 jaar bekijkt, dan kan je rustig stellen dat er een soort pauze is geweest. En dat zorgt ervoor dat het een heel goed moment is om in te stappen. Mede omdat de lange termijn uraniumprijs, 95% van alle uranium wordt verkocht middels lange termijn contracten, meerjarige contracten. En die prijs is helemaal niet gedaald. Die is gewoon gelijk gebleven afgelopen jaar. Het is de spotprijs, om het zo maar te zeggen, de dagprijs, die is gedaald. Die is in 2023 gestegen naar boven de 100 en is gedaald naar 65 ongeveer daarna weer. Maar dat is een uraniumprijs die wordt bepaald door beleggers. Die wordt niet bepaald door deals. Ja, eigenlijk door de traders, hè? Want beleggers Ja, door hebben de niet zo heel veel traders. invloed, Ja, maar de traders. Hè? Dus 95% van de ja, uranium is al gewoon contracten. En dan is dan die laatste 5%, dat is als iemand in de problemen komt, dan moet hij heel veel ja, betalen. En is dat probleem er niet, en dat is nu nog, ja, dan is het ja, heel rustig, dan gaat het rustig aan. Maar zoals je al zei, er zijn heel veel kerncentrales in aanbouw. De bedrijven daarachter zullen straks energie nodig willen gaan opwekken, hebben ze uranium voor nodig. Als dat niet keurig via een contract is gedaan, met een lange termijn contract, maar ze hebben gewacht zo van ja, we hopen dat het goedkoop kan, want de spotprijs is goedkoop. Ja, en ze komen in de problemen, dan gaat die spotprijs natuurlijk gigantisch omhoog. dat gaat hij dan absoluut. En wat je ook niet mag vergeten is dat de wereldwijde hoeveelheid uranium die wordt geproduceerd, die dus naar boven de grond wordt gehaald, die is ongeveer 20% lager dan wat kerncentrales verbruiken. Ja. En ook helemaal niet makkelijk te bewegen, hè? Want dat is niet even, we gaan even wat meer produceren. Ze zitten gewoon op Ja, maximum productie. ja. En als je naar de langere termijn kijkt, dat is ook iets wat heel goed om te vermelden is als jij een mijn wil bouwen, dan moet je tijdens dat proces moet je allerlei procedures door. Je moet allerlei vergunningen aanvragen, dus voor veiligheid, voor milieu, effectrapportages, je kent het allemaal wel. Dat komt eigenlijk neer ja, dat is een meter papier ongeveer. En dan wordt beoordeeld door mensen die weliswaar een overheidsbaan hebben, maar die zitten ergens in een kantoorgebouw. En dat zijn mensen met heel veel ervaring. Alleen die hebben vanaf Fukushima hebben ze niks meer te doen gehad 10 jaar. Dus er zijn er mensen. Dus dit is letterlijk, heb ik gehoord van iemand die al 50 jaar in de uraniumbusiness zit. Die vertelde dat ja, die mensen in die toezichtorganen, dat zijn hele goede mensen, die werken hard. Ze zullen best wel, hij zei, ze zullen best wel 10% sneller kunnen werken of 15%, maar daar gaat het niet om. Hij zei, sinds 2011 zijn er gewoon daar mensen met pensioen gegaan en er is niemand meer bijgekomen, omdat er geen aanvragen binnenkwamen. Hij zei, stel dat de hele wereld nu beseft van, oh shit, we zijn kerncentrales aan het bouwen, maar we hebben ook uranium nodig. En ze zouden allemaal, tegelijk zouden ze beginnen met nieuwe projecten. Daar zit een enorme bottleneck. Ja. Want ze hebben te weinig mensen en nieuwe mensen opleiden, Ja. dat kost gewoon 2, 3 jaar. En met uranium is dat nog belangrijker, omdat uranium ook een radioactieve stof is. Dus is veiligheid en al dat soort dingen, daar gaan ze nooit concessies aan doen, zei hij. Dus op dat vlak, als er echt grote initiatieven zouden komen in de VS en in Canada voor nieuwe mijnen, ja, dan zit daar ook nog een enorme bottleneck. Ja, Waardoor en die bottleneck duurt. die gaan we dan vooral zien als een vertraging, hè? Want dat is uiteindelijk het resultaat van de bottleneck. Je Ja, krijgt die productie gewoon niet snel omhoog, want dat duurt precies. jaren en jaren en jaren. En, Ja, alleen hey, daarom al. Dus ja, dat vond ik toch wel dus een apart uraniumaandelen gaat verhaal. het worden. Wat zeg je? Uraniumaandelen gaat het worden, denken wij.
De reden trouwens, dan heel eventjes terug. De reden waarom uraniumaandelen het de laatste paar jaar wat minder deden, hè, na 2022, was natuurlijk wel de AI-hype. Daar ging heel veel geld heen. Ook crypto is veel geld heen gegaan. En de aandacht van beleggers is naar de Magnificent Seven gegaan, is naar AI-aandelen gegaan. En dat betekent dus dat zo'n kleine sector, want dat is de uraniumsector, is een hele kleine sector, kreeg geen aandacht. En geen aandacht is lagere koersen. Dus laat dat duidelijk zijn. Dus als iemand het gevoel heeft, ja, maar er zal wel een reden achter zitten dat die uraniumaandelen het zo slecht deden. Dat was de reden. Niet omdat het een slechte sector is, maar dat was gewoon de reden. En ja, er ligt nu een kans, maar ja, de afgelopen maand aardige stijging. Ja, ik vind 20-30% in een maand tijd. Ja, ik had de aandelen al, dus voor mij is dat dan zo van ja, oké, een stukje herstel. Ja, Maar, ik kijk gewoon naar het de is, koersgrafiek en de koersgrafiek gaat er beter uitzien. En eh, ja, grappig genoeg was vorige maand op op de eerste dag dat het draaide, was er een bericht dat BHP Billiton, die heeft ook een uraniummijn, dat is een grote grondstoffenproducent, allerlei grondstoffen, maar die kwam met het bericht dat ze 18% lagere productie hadden afgelopen kwartaal. En toen begon het te stijgen. En daarna komen dan nog eens die berichten over van China, dat China 10 nieuwe reactoren bouwt. De minister van Energie van de VS, die laat geen week voorbij gaan om te benadrukken dat ze heel hard in kernenergie en vooral in kleine reactoren, dus in geavanceerde nucleaire technologie gaan investeren. En dan komt er vorige week nog eens een keer India daar bovenop. Met die hadden al grote plannen, maar die hebben aangekondigd dat te versnellen. Dus die meer dan vertienvoudiging van het aantal reactoren. Dat willen ze willen sneller naar meer kernenergie. Nou, dan heb je de 3 grootste landen te pakken. China en India qua bevolking het grootste land. China en de VS de 2 grootste economieën. Dan hoef je eigenlijk al niet eens meer verder te kijken. nee, dat is waar. Ja. Hey, en jij hebt je topaandelen, je hebt je insider reports. Daar neem ik aan dat jij op dit moment al in uranium aandelen zit. Ja. Oké, ik zal in de link bij de beschrijving die zal ik in de beschrijving van de video zetten. Ik heb zelf, moet ik zeggen, gisteren de VIP Insider nieuwsbrief uitgebracht. Daarin staan 3 goudmijnaandelen. Dus voor de Oké. trend is goudmijn nog. Voor de langere termijn, want ik heb er ook een portefeuille voor de langere termijn, zitten er wel uraniumaandelen in mijn persoonlijke portefeuille, die ik ook aan die service koppel. Hey, Ja. ik zal de links in de beschrijving zetten. En wat mij betreft denk ik dat we volgende week dezelfde tijd, als het kan. Helemaal goed idee. Trouwens ook goed om te Ja, melden, wat wij met topaandelen doen, we kijken voor uraniumaandelen maar ook voor goud en koperaandelen en zilveraandelen, kijken we ook naar de koersgrafieken. Dus wat wij doen is, we sturen onze abonnees op het moment dat we zien dat de koersgrafiek een koopsignaal afgeeft, dan sturen we een eerder geselecteerd aandeel, dus dat we voor lange termijn in de portefeuille hebben, sturen we dan als extra tip naar onze abonnees. ah, En de afgelopen week hebben we al een paar extra uraniumtips kunnen uitsturen, omdat de koersgrafieken koopsignalen gaven. Dus dat geeft dan, weet je, dan heb je, je moet nog steeds een lange termijnvisie hebben, maar dan heb je in ieder geval een indicatie dat een koersgrafiek een koopsignaal geeft, dan heb je een indicatie van oké, daar is iets aan het veranderen nu bij dat ah, aandeel. Het sentiment rond dat aandeel is aan het veranderen. Dat is nu positief aan het worden. Dat is de indicatie. Je weet natuurlijk nooit wat het over een maand of over 2 maanden is. Want de korte termijn kan je niet voorspellen, maar het is in ieder geval een signaal dat je hebt waar je op kan inspelen als belegger. En vandaag sturen we trouwens ook, vanmiddag sturen we er ook eentje uit. Dus dat is iets wat wij daarna, naast het beleggen voor de lange termijn ook doen. Dat bijvoorbeeld iemand die een maand geleden een abonnement heeft genomen, dat hij ook dat soort extra tips krijgt. oké. Dus, dus Topaandelen.com. topaandelen.com. Maar het Hartstikke gaat er mooi. gewoon om dat je niet alleen een aandeel koopt en het lange termijn vasthoudt. En dat als je
En dat, als je het dan mist, dan heb je het gemist. Als je het nog nooit hebt gezien. Het gaat er gewoon om dat je in ieder geval indicaties hebt van oké, het sentiment rond uranium is aan het veranderen. En ja, dat is wat ik op de koersgrafieken zie op dit moment. Ja, nou ja, ik ook van de afgelopen weken inderdaad, dat viel me op. In de portefeuille van de VIP Insiders nieuwsbrief, uraniumaandelen gingen omhoog. Mijn goudaandelen, ik had er 5 in portefeuille, alle 5 verkocht omdat ze koersdoel gehaald hebben. En daarom heb ik er nu 3 andere goudmijnaandelen als nieuwe tips meegegeven. Maar een Oké. fantastische maand gedraaid afgelopen maand, dus dat mag ook als een keertje. Ja, absoluut. Hey, dankjewel. We spreken elkaar volgende week weer. Oké, goed Tom, tot Hey, volgende week. bedankt hè. Hoi. Houdoe.